Dierenrechtenactivist Peter Jansen wordt er door het Openbaar Ministerie van verdacht plannen te hebben beraamd op een aanslag op de koningin. Maar er is geen bewijs gevonden dat de actievoerder echt iets aan wilde doen. Afgelopen dinsdag werd Peter alias de Vegan Streaker aangehouden. De dierenactivisten lieten afgelopen nacht 2500 nertsen uit hun kooi ontsnappen. Over het loslaten van 2500 nertsen op een Zeeuwse fokkerij heeft hij een bekentenis afgelegd. Justitie houdt hem verantwoordelijk voor brandstichting in een bestelbus van een slager in 2006. Dit is Peter Jansen, oftewel de Vegan Streaker. Hij komt op van beesten die het mishandelen worden, pienenleien en deergeen. Uit Friesland betinkt Peter zijn acties en viert ze uit in zowel binnen- als buitenland. Is Peter een radicale activist of een idealist, maar een grut het van beesten? In deze look volg je ik Peter in zijn street Chin Bisteleed. Beste mensen, goedemiddag. Wij staan hier vandaag voor een supermarktketen die het in zijn hoofd haalt om konijnenvlees te verkopen. Stichting Konijn in Nood is de stem van de dieren in de vee-industrie. Hier voor de deur ligt een dood konijn. Een konijn dat geen 11 weken is geworden. Tekent u alstublieft het burgerinitiatief. Wij verzamelen 40.000 handtekeningen om een konijnenfokverbod voor elkaar te krijgen. Uw handtekening gaat naar de commissie van de Tweede Kamer. Stichting Konijn in Nood is een landelijke organisatie. Het is al begonnen in Leeuwarden. Dus het heeft wel Friese roots. Maar ik ben echt een internationale activist. In Spanje strijd ik tegen stierenvechten. Dat is echt misschien wel, ja, je kan het niet tegen gradaties, maar het is wel een van de extreemste vormen van dierenleed. En dus ja, het organiseren van protesten, het mensen informeren, handtekeningen ophalen om uiteindelijk een burgerinitiatief in te dienen bij de Tweede Kamer. Dat zijn allemaal middelen die ik gebruik om het dierenleed onder de aandacht te brengen, maar ook het dierenleed te bestrijden. Maar in het verliezen wie dat toch oors. Doe kwam Peter een soort op televisie, zoals in 2008, in het programma Mooi Weer de Leeuw. Ja, kom maar! Vlees is moord! Alle dieren vrij! Komt hij zomaar binnen onaangekondigd en denkt, nou, wat voor vlees heb ik in de kuip? Wij kennen je natuurlijk van Paul de Leeuw als de Vegan Streaker. Je stond er bekend om je kleren uit te trekken. Doe je dat nog steeds? Nee, dat doe ik niet meer, al sinds 2009 niet meer. Omdat ik wil op een ludieke manier aandacht vragen voor een serieus maatschappelijk onderwerp, een serieus probleem. En dat is dierenleed in Nederland. Ik wil op een andere manier actie voeren. Sommige acties zijn op het randje van de wet. Maar ik vind dat als het dierenleed zo extreem is, ja, dat gaat ook alle grenzen te buiten. Je bent in het verleden wel veroordeeld, dus je doet ook wel dingen die eigenlijk niet mogen. Ja, maar daardoor ben ik nog geen crimineel. Wij willen radicale veranderingen, maar ik ben geen extreem iemand. We hebben met Stichting Konijn in Nood nachtelijke inspecties gedaan. Wij vernielen niks. Wij tonen juist de maatschappij hoe de dieren lijden. En dat is belangrijk, want de konijnenboeren die laten heel graag zien hoe mooi het er allemaal uitziet. Allemaal mooi schoongemaakt. Maar wij moeten echt de werkelijkheid, de harde werkelijkheid moeten wij tonen. En dat doen wij met undercover beeldmateriaal. Peter noeg het mij uit om tijdens een van zijn nachtelijke inspecties mooi te gaan naar een kleine fokkerij in Nederland. Maar eerst krijgen de activisten en ik een briefing. Dus iedereen krijgt een pak. Ook om de bacteriën die wij misschien van thuis of van hier meenemen, om die enigszins te kofferen. Dus we zullen ook een paar konijnen meenemen. Dan nemen we de allergezondste mee, omdat die dieren ook de meeste kans hebben om te overleven bij de adoptant. Ze worden gewogen, er wordt gekeken naar de oren en daarna kunnen ze geadopteerd worden door adoptanten. Ik neem persoonlijk deze tas mee om de dode konijnen in te doen. Die zullen we ook weer gebruiken bij onze protesten van Konijn in Nood. Jullie zullen vanavond gaan zien hoe deze dieren erbij zitten. Het kan echt ook wel enigszins traumatisch zijn. Tuurlijk, het is een beetje balanceren op het randje van de wet, maar wij vinden dat de wet al met voeten wordt getreden door al het dierenleed wat daar binnen plaatsvindt. En dan is het tijd om op een paard te gaan. Er staat geen stroom op. Oh.
Ik ben nu geëlectrocuteerd. Hoe dichter bij de farm zijn, hoe stiller we moeten zijn. Want aan de andere kant van de farm zijn natuurlijk de woonhuizen. We kleden hier om, omdat wij geen bacteriën van buiten naar binnen willen meenemen. Deze konijnenfarm kiest er niet voor om een hygiënesluis te hebben. Dat laat zien dat hij totaal niet professioneel bezig is met zijn bedrijf. Andere konijnenfokkers die doen dit wel. Die hebben zelfs een bak met antibacterieel spul bij de ingang staan. De stank is hier niet te harde. We hebben daarom ook een mondmasker voor onze eigen gezondheid. Als je ziet, heeft dit met hygiëne te maken? Is dit op een normale manier, normaal, tussen aanhalingstekens, dieren fokken? Het vacht van het konijn ligt er gewoon nog tussen. Dit is gewoon een dood konijn. Hier ligt gewoon een dood konijn met het kopje, het schedeltje. Deze heeft hier gewoon weken, zo niet maanden gelegen. De staart helemaal in ontbinding tussen de stront. En hier leven gewoon konijnen in deze schuur. Jonken zien inspecties in Nederland viert Peter zijn grootste acties uit in Spanje. Ik reizig je hem deze simmer achternooi naar Alicante. Daar zal Peter voor de 21ste keer een stierengevecht verstoren. In de buurt van mijn hotel helpt Peter mij op. Het is een vrijbloedig feest waar we naartoe gaan. Hun zien het als een feest. Voor ons is het natuurlijk gewoon een sadistisch iets wat 2,5 uur of 2 uur duurt. Ja, we wachten tot de stier vermoord wordt. En dan is het onze tijd om in actie te komen. Is dit de kleding zeg maar, die je speciaal daarvoor aangedaan hebt? Hoe zit dat? Ja, dit is wel een kleding wat de meeste stierenvechtsupporters dragen. En, ik draag het normaal gesproken niet in mijn dagelijks leven. Maar hun wel. Dus ik pas me een beetje aan, ook met een hoed en een bril. Beetje wat netter of zo? Ja, dat ik niet al te veel opval. Oké. Heb je nou ook al teksten op je lichaam? Vandaag hebben we dat niet gedaan omdat het nogal heet is en ik nogal zweet ook van de spanning. Dus dan kan het zo zijn dat de teksten allemaal eraf gaan, zeg maar. Dus we hebben wel een t-shirt met ons logo en met een duidelijke boodschap: stierenvechten afschaffen. En die heb je hier al onderaan? Ja, die heb ik onderaan. Zou ik heel snel even iets mogen zien daarvan? Als het niet te veel opvalt. Ja. En daarmee is de boodschap ook duidelijk genoeg zo? Nee, we hebben ook een spandoek. Alleen het spandoek wordt altijd van ons afgenomen. Dus als we gearresteerd zijn en het spandoek is weg, dan hebben we altijd nog de t-shirt of de tekst op ons lichaam. Dat is normaal gesproken hoe wij werken. Een stierengevecht verstoren is net zonder risico's. Peter vertelt mij dat hij kwartlien in Lissabon in een koorslijn is. Vaak werd Peter nooit zien actie liek vrijlitten terug de politie, maar het kan ook wezen dat hij een nacht in de cel zitten mat. Ben je er bang voor? Of, Als we maar zo snel mogelijk uit die arena zijn, want daar krijgen we de meeste klappen. Ja. Je kan hier op zich wel uitstappen, dan kan je naar de arena lopen. Is goed, dan moet ik alleen even weten welke kant ik op moet. Het is hier. Gewoon terug? Terug en aan de rechterkant. Oké. Doei! Peter die had mij alleenig achterlippen.
Dus ik moet nou zelf mijn weg vinden naar de arena. Ik hoop dat ik het hier vinden kan. En dan moet ik even een kaartje kopen en dan kan ik ze hopelijk goed filmen. Het is wel spannend, hè? Azen meer over Peters actie in Alicante. Waarom nou luid? Peter strijd net alleenig roem de kriest van de knieën. Het hele jaar door worden konijnen gefokt. 12 maanden in het jaar. In Nederland wordt er alleen met kerst konijnenvlees aangeboden door supermarktketens. Ook in november, maar november en december. Maar het gaat voornamelijk naar buitenlandse supermarkten. Dus het is raar dat wij in Nederland konijnenleed veroorzaken, de konijnenboeren. Maar dat niemand er eigenlijk vraag naar heeft. Dus het is voornamelijk voor de buitenlandse vleesindustrie. Wij richten onze vreedzame woede bij demonstraties voor konijnenfokkers voor de deur. Dan hebben we slogans in het Engels vaak ook van het is jouw bedrijf, het is jouw keuze, het is jouw fout om deze dieren op te hokken en uiteindelijk ook te laten vermoorden. Maar is het niet zo dat die konijnenfokkers ook gewoon hun werk doen? Ja, iedereen zal moeten werken voor het geld, dat klopt ook wel. Alleen daar hoef je geen dieren voor te mishandelen. Daar hoef je geen dieren voor uit te buiten. Dat is echt gewoon, het is 2016, we zitten bijna in 2017. Deze dieren hebben recht op leven, recht op vrijheid. Het zijn en blijven dieren met een gevoel. Het moet eigenlijk iedereen raken. Het zal eigenlijk van steen zijn als dierenleed jou niet raakt. De kans is heel groot dat hier een dode tussen ligt. Dat is vet, hoor. Het is duidelijk zichtbaar dat het bloed. Het pootje zit tussen het draadgas in. Dit dier ligt dus dood tussen de levende. Mag ik even een tas? Deze dieren nemen wij mee om de consument te laten zien hoe deze dieren aan hun einde zijn gekomen. Dan zullen we er ook een sectie op laten doen. There's so much left to fight for, but nothing left to show. The only one I kill for doesn't need me anymore. Ja, dit is zo extreem onrecht. Dit is zo extreem dierenleed. Deze kooien zitten over en over vol. Ja, als je dit ziet, dit wordt gedoogd, dit wordt zelfs ondersteund vanuit de overheid met subsidies. Dit weten veel mensen niet in Nederland, maar dit vindt ook bij u om de hoek plaats. Het is opgepropt in een batterijkooi. Alsjeblieft mensen, stop met het eten van konijnenvlees. Waarom in Spanje? Ik had de arena voel en zocht dat net alleen nog Peter hoe het actie viert sinds stierlijke vechten. Ex-Spanjaarden zelfs keerden zich zin dit culturele gebroek. Nou, ik sta nu bij de arena en ik heb correct een kaartje gekocht. Dit is het beruchte kaartje, dus ik sponsor het stierenvechten nou echt. Voilà.
Gracias. Ik zit jonk met twee Spanjaarden en wil graag van haar weten wat ze van stierengevecht vinden. Born to kill, born to live on the road. It's for a cultural reason. Yeah, it's cultural. Ik vind het nou echt al vet sneu om nooit te zien. Peter zit hier iets rechts van mij, vooraan. En hij klapt gewoon gezellig mooi. Natuurlijk om schijn op te houden. I can hear that sound, but I can't help thinking of our world now. And then I looked up at the sun and I could see on the way that gravity pulls on you and me. And then I looked up at the sky and saw the sun and the way that gravity pushes on everyone. Echt verschrikkelijk dit. Dit is Taddebollen. En Peter is net in actie kwam. Ik denk dat het komt omdat politie en de veiligers en zo een beetje bij hem staan. Ik had het gevoel dat het misschien net slagjes zal doen. Maar we wachten het al. Waarom bij Peters nachtelijke inspectie? Nou, je ziet dus dat de jonkies leven en de moeder heeft ook weer bloed aan de been. Het is echt geen stront, het is echt bloed. Het is al helemaal hard, het is gewoon geen... Het is niet meer zacht. Het is echt verschrikkelijk om te zien. Heeft de tas? Dit dier heeft gewoon zo ontzettend lang. De buik is helemaal dik. Helemaal geploft. Als je de oren ziet, de viezigheid in de oren. Het is helemaal in ontbinding. Het bloed stroomt er nog uit. In één kleine stal, waar ontzettend veel konijnen zitten, halen we op een paar meter al 5 dode konijnen. Ja, met deze muziek op de achtergrond, sprakeloos. Ik bedoel, het is nog warm. Ja, we gaan. Ja, we gaan nu. We zijn vermoeid, we hebben zweet op ons voorhoofd staan. Ook wij slapen liever midden in de nacht. Maar zolang deze konijnenhouderijen doorgaan, zolang de Tweede Kamer niet instemt met een fokverbod, moeten wij deze reddingsacties op touw zetten om deze levens te redden.
Ek in Nederland viert Peter actie in het stierenvechten. Ik zocht een dag mooi bij een demonstratie in Den Haag. En daar jet een dresscode bij. Juist de tenue aan. Kijk eens aan. Nou, uitstekend. Ben ik er klaar voor. Dat Peter net alleenig stiet in zijn strijd, weet je wel duidelijk. Behandeld worden als kinderen van een mindere god, de dieren. Terwijl voor mij alle levende wezens gelijk zijn. Ik sla ook nooit muggen dood, hoewel ze heel hinderlijk zijn. Ik probeer ze te verwijderen, maar ik ga geen, ook al zijn het kleine beestjes, ik ga ze niet doodslaan of zo. Vernietigen. Ik heb ook iets met koeien. Gewoon hele tolerante, vriendelijke dieren. Waarom? Ook alleen maar om jezelf er beter bij te voelen. Nou, het is verschrikkelijk gewoon. Hier komt ie. In Den Haag worden de stierenvjochters bekoegelen met tomaten. In alle kanten staat Peter op het punt te steuren, terug in de arena te springen. Ja, denk eens hè. Vind dit echt niet leuk. Maar Peter had het in eerste geval wel in. In 10 of the years, the world is over. In effect. Cada vez menos gente le gusta venir. Because of activism. Yeah. In Barcelona, it's over. No. Because of those people. Yeah. Okay. What do you think about that? Because it's your culture. It's a traditional spectacle. Do you understand that some people don't like this? Yeah, I understand, but I don't respect. You don't respect those people who jumped in the arena? You don't like? No, come on, no vienes. Ik krijg opbellen te Peter dat ik nou naar hem tak om mijn mat. Of dan is hij al voort. Nou, hier ben ik dus echt net goed van. Nu moet ik dus oer het bloed van die stier heen en die geur is echt net best. Ik wil je echt zo snel mogelijk voort. Ik maak je voort. Excuse me. Oh sorry, dat kan ik even net haaien. Dus ik zal Peter nou opziekje. Ik ben benieuwd waar die is. Ja, jongens. We hebben geen klappen gehad. Ja, ze waren wel heel agressief. Ja, je bent helemaal in de houtgreep gehouden, joh. Ik heb nu nog steeds veel pijn aan mijn keel. Kijk, als ik alleen ben, dan komen ze sneller achter me aan. Nu waren we met z'n vieren. Ja, dan hebben we iets meer tijd. En ik was heel dicht bij de stier.
Maar als je zag hoe die derde stierenvechter, wat een fouten die maakte. Hij had gewoon niet de mogelijkheid om die stier te doden. Dus ja, zo'n stier lijdt en lijdt, verliest 8 liter bloed. Ja, dit heeft niks met cultuur te maken, dit is gewoon barbaars. Ja, je probeert zo lang mogelijk ongepakt te blijven. Dus, En doet dat je ook wat? Dat mensen zo boos zijn? Of... Tuurlijk. Ja. Het is niet fijn dat mensen, terwijl je eigenlijk iets goeds probeert te doen en opkomt voor de zwakkeren, dat mensen zo reageren. Maar dit is mijn tweede keer deze week en de eerste keer schrok ik nog wel aardig van, maar nu verwachtte ik het al aardig. Dus ja, het zijn echt middeleeuwse barbaren nog in het publiek. Zo, dus. Peter brengt mij weer waarom nooit hotel. Werd ik nog even mooi in praat. Hoe voel je eigenlijk überhaupt nu? Ja, het is wel een overwinning dat we het überhaupt hebben kunnen doen in zo'n grote arena. Maar ja, je bent nooit heel erg blij omdat je alle dierenleed gezien hebt. En het zijn er elke avond 6. En bijvoorbeeld in Madrid zijn 31 dagen 6 stieren. Dat zijn er gewoon onwijs veel. Het zijn meer dan 1700 per jaar. Dat doet me zeker pijn. Ook als ze elke keer die fout maken om hem niet te doden en het bloed zie je stromen. Ja, het gaat gewoon door merg en been heen. En je hoort hem ook vaak schreeuwen. In zo'n grote arena met 15.000 man hoor je hem schreeuwen. Dus hij lijdt erg. Dus ja, ik hoop dat ik vannacht kan slapen. Ja. Ik hoop dat ik ook nog kan slapen. Ja, heel veel succes en wij gaan er vandoor. Ja, super bedankt hè. Doei!